Onderdrukt door je partner, je maatje, je ex. Je twijfelt aan alles, aan wie ligt het echt? Doe je echt alles fout? Ben je echt zo verkeerd? Ben jij het of is hij het, die zo weinig leert? Continu weer de controle waarin hij alles van je wil. En je zou wel willen schreeuwen, maar de woorden blijven stil. Je gedachten roepen harder, je raakt jezelf kwijt. Waar is die vrouw gebleven, die nog opkwam voor de strijd? Na veel wikken en wegen, kunnen kiezen voor jezelf. Door de relatie te verbreken en te kiezen voor wat telt. Maar je eigen ik, die bleek versleten. Wat is er nog over, nadat je jaren in en jaren uit jezelf had volgelogen? Je moest op zoek naar jezelf, dat was het zwaarste pad. Je moest verwerken wat gebeurd was, aanvaarden wat je zag. Je werd gestalkt en met het hijgen in je nek moest je op eigen krachten verder. Op zoek gaan naar je plek, maar you made it. Je freaking power vrouw, je bent weer opgestaan en hebt het zelf weer opgebouwd. Ieder stukje weer gelijmd dat gebroken werd. En met het rapen en het plakken zoveel moois ontdekt. Je kent je krachten als geen ander, je valkuilen nog beter. Niemand zal je nog vertellen hoe jij het leven moet gaan leven. Een voorbeeld voor je kids, ja zij zullen het weten. Hoe moeilijk ook het leven is, jij bent niet te breken. Ja zij zullen het weten, hoe moeilijk ook het leven is, jij bent niet te breken.